In de Schouwburg, het hart van Venray, werd zaterdag een ontmoetingsfeest gevierd. Een feest voor mensen die net in Venray zijn, maar ook voor diegenen die hier al langer wonen. Kortom, een feest voor eigenlijk iedereen. Omran is geboren in Syrië en is naar Nederland gevlucht. En hij kwam zaterdag graag naar het feest. Ja, zeker. Heel zin. Ja, ik doe zingen en mijn vrienden doen... ja, die ene vriend doet die orgel spelen en die andere luid spelen. Ja, we zijn verschillende personen. Ik vind dat echt mooi. En ik heb een uitnodiging gekregen van meneer Piet. En ik moet hier die paar dingen doen, ja, zoals die zingen met mijn vrienden. En we hebben hier ook grote vrienden ook, die zitten daar. Wij vinden als werkgroep Vluchtelingen Welkom Venray dat wij mensen die hier nieuw komen de kans moeten hebben om met oudere Venrayenaren of langer wonen in contact te komen. En omdat ze toch samen verder moeten met elkaar. Dus Venrayenaren, ja, zij moeten leren Nederlands praten en dat leer je het beste door samen te komen. Ja, we hebben een ontmoetingsfeest, zoals wij dat noemen. We hebben Venrayenaren, oud-Venrayenaren zoals wij, en statushouders, dus mensen die hier sinds kort als vluchteling wonen, uitgenodigd om elkaar te ontmoeten. En dat doen we met muziek, met dans, maar ook met praten. Dit ontmoetingsfeest is niet het enige dat georganiseerd wordt door de werkgroep Vluchtelingen Welkom Venray. Wij hebben meegewerkt aan het opzetten van het buddy-systeem, dus dat er mensen die nieuw zijn met een Nederlander Nederlands kunnen praten. Ik heb zelf ook een taalmaatje, hartstikke boeiend. Je leert er zelf ook van. Het is ik noem het een win-win situatie. Ik kan hem leren Nederlands en ik kan van hem leren hoe zijn situatie was. We hebben een noodfonds opgezet voor mensen die hun familie niet over konden laten komen. En daar hebben wij middelen voor. En verder, ja, we organiseren dit soort bijeenkomsten. Omran lijkt zijn plek gevonden te hebben en kijkt zodoende positief naar zijn toekomst. Van de toekomst wil ik bijvoorbeeld zeg maar die diploma halen, dat is sowieso alles eerste. Ik zit op gildeopleidingen in Venlo. Ja, studeren en werken. En dan eigen garage openen. En dan sowieso trouwen.